Geweldig. Wat een drukte met. Ik kan alleen maar zeggen, een serie in de tent. Het is mij wel goed dat er al komt of net komt. Het is mij om te even. Ik vind het wel heel bijzonder, dus dat naar zo'n lietsplakje komen. Heel Dokkum zit op zijn kop. Koningsdag wordt stakken weer vierd op maandag 20 april. Dit hier bracht de koning en zijn familie een bezoek aan Doetinchem. Het is voor het eerst rond het koningskip van Willem-Alexander dat Koningsdag in Friesland vierd wordt. In 2008 vierde de koningin Beatrix haar hier in Frencher en in Makkum. Van harte welkom, Azes, in de stad Frencher. Burgemeester Johannes Kramer kwam met het idee om Koningsdag naar Dokkum te hellen. We hebben echt een unieke kans om deze stad, maar ook deze regio, maar al zijn dorpen, die prachtige verbinding met het water, een prachtige bedrijf, een hele mooie meerskip, om die echt goed deel te zetten. Laten we hopen dat het prachtig waar is en dat Dokkum schittert in de variëzinnen en dat vooral de koninklijke familie hier echt een prachtige dag beleeft. Dokkum verzint het ook. Het is een prachtige gemeente verzint het ook. De regio. Het is mooi en ik ben dankbaar dat de koning het besluit genomen had om mooi de mensen hier zijn jeetje te vieren. Ik vond het gelijk echt heel mooi nice voor Dokkum, voor de stad, gewoon mijn inwoners, maar de ondernemers. We kunnen hier echt een heel mooie dag van maken. Ik denk dat we echt Dokkum op de kaart kunnen zetten. Ze kunnen de straat nog niet eens schoon houden en organiseren ze dit. Ze moeten schamen hier in de gemeente. Maar ik denk dat een hele paar mensen dit heel leuk zullen vinden. Als het regent, dan zie ik het liever voor televisie of het als je matten. Dus maar hoor, dan zie je misschien wel even op het hoekje. Ja. De stad had een gutte put in het fruitjoch, maar ze hebben de nederige ondervinding. We weten maar de admiraliteitsdagen wat we maximaal herkennen. We weten ook hoe we met crowd control en de veiligheid daar goed om denken moeten. En we hebben natuurlijk met de Sinterklaasoptocht, intocht van 2018, hebben we ook ondervinding daarmee opdiend. Dus ik denk dat wij op dat punt er echt helemaal klaar voor binnen om zo'n grote mensenmenigte die je naar de tak komt goed zijn karakter aan. Maar het zal wel spannend worden. De gemeente wil inwoners, ondernemers, lokale organisaties en ik kwam onderzoeken bij de organisatie van Koningsdag.